I tried not to you be weren't that a father tried... at all. En dan merk je dus al, zij zegt dus van, je was eigenlijk nooit echt een vader voor mij. Een gevangene die het lukt om samen met alle andere gevangenen een gevangenis over te nemen. Dat klinkt als de moeilijkste missie ooit. En dat is het ook. Welkom bij het vervolg op De Adelaar is geland. Welkom bij Het Laatste Kasteel. Het Laatste Kasteel is een film van Rod Lurie, die oorspronkelijk The Last Castle heet. Die gaat over een groep gevangenen die het niet eens zijn met de hele gevaarlijke gevangenisdirecteur en hem daarom willen laten afzetten. En dat willen ze doen door het hele kasteel over te nemen. De hoofdpersoon is luitenant-generaal Eugene Irwin. En Irwin die is een generaal geweest die in de castle, het kasteel, zit. Dat is de gevangenis voor alle militairen, omdat hij een fout heeft begaan in een missie in Burundi, waardoor 8 soldaten dat niet hebben overleefd. Maar als Irwin aankomt in het kasteel, merkt hij dat de directeur van het kasteel de orde bewaakt op een manier waardoor die gevangenen zomaar laat verdwijnen en dat soort dingen. En hij merkt van, dit kan zo niet. In een van de allereerste scènes komt Irwin zijn dochter weer tegen. Oh, look dad. I can't do this. I can't do this small talk thing with you. The whole drive over here, I was trying to think what am I gonna say? What can we talk about beyond the weather and how's Ben? And I just went blank. Zijn dochter die heeft ook al een zoon, dus hij is eigenlijk al opa. En daarin merk je dat hij eigenlijk, doordat hij altijd de luitenant-generaal is geweest, dat hij eigenlijk nooit tijd heeft gehad voor zijn dochter en dat soort dingen. I was a military father, but I tried not to be that. You weren't a father at all. En dan merk je dus al, zij zegt dus van, je was eigenlijk nooit echt een vader voor mij. En in de volgende scène zie je een soldaat helemaal in de regen staan, dat is soldaat Akiliar. Put your hand down. Put it down. Die nog heel graag een soldaat wil zijn. En het is niet helemaal duidelijk waarom hij zit in die gevangenis. Maar hij is dus nog heel veel van het salueren en dat soort dingen. En toen uiteindelijk krijgt hij straf omdat hij salueert. En dan moet hij dus een hele nacht lang in de regen blijven staan. En dan blijft hij dus de hele nacht lang zo staan tot hij uiteindelijk helemaal rillend zo staat. Maar Irwin die heeft zelf al door van als hij zo blijft staan tot de kolonel hierheen komt, dan wordt hij extra gestraft. You don't have to do this. Dus die probeert Akiliar te stoppen met de hele tijd het salueren. Maar eigenlijk is Irwin al niet toegestaan om te praten met hem. Dus daarom komt er meteen een soldaat op hem afrennen. Prisoner Irwin, what are you doing? He doesn't have to do this. En dan probeert die soldaat Akiliar te slaan. Maar dan Irwin die houdt hem zo tegen met zijn hand. Look, just step back from the prison. I know a thing or two about the disciplining of soldiers. Prisoner Aguilar, resume your punishment. The punishment is Aguilar, over. Aguilar, I'm warning you. En die zegt dan van, je bent beter dan dit, doe dit nou niet. You're better than this. Maar dat wordt natuurlijk gezien als dat is natuurlijk helemaal niet toegestaan om zo'n soldaat die daar de wacht houdt tegen te houden om zo te slaan. En hier in de volgende scène zie je dan al meteen de kolonel. Prisoner Irwin. I understand your coming here must be a big adjustment for you. Dat is kolonel Winters, de grote evil baas van de hele gevangenis. Dus die zegt van, ja, ik snap dat het heel lastig voor je is dat je hier nu bent. Maar je hebt hier niks te zeggen. Je bent hier niet hoger dan de soldaten en dat soort dingen. Dus probeer je daar ook niet overal mee te bemoeien. To go from commanding thousands of troops in battle, having no war to fight and no one to follow you must not be easy. However, I do ask that you learn how things are done around here and try to set an example for the other men. En hier zegt Winters dan ook altijd, zegt hij van, je moet een voorbeeld zijn voor de andere mannen. Ik heb altijd een hekel aan als docenten dat op school zeggen, moet ik zeggen. Als die dan zeggen, ja, probeer nou een voorbeeld te zijn voor de anderen, dan denk ik ook echt zo van, hou je mond of zo. Saluting is prohibited. Aguilar was saluting. En dan zegt hij al, saluting is prohibited, salueren dat is verboden. En dan denkt de kolonel van, hij laat het hierbij. Maar Irwin die denkt meteen, oh ik sta ook boven die kolonel een beetje zo van. Dus die zegt meteen, ja mag ik nog even wat zeggen? Sir,
The prisoner speaks, sir. En die vertelde dan kort van, als een gevangene zo lang zijn straf al heeft gehad, dan als een straf midden op een dag begonnen is, mag hij maximaal duren tot het beginsignaal van de volgende dag. En dan zegt die kolonel van, oh ja, ja, dat snap ik, sorry, en dat soort dingen. En dan merk je al meteen hoe eigenlijk zijn positie is in die gevangenis. In de volgende aflevering gaan jullie het hele idee van Urban zien, hoe je gaat proberen de gevangenis over te nemen. Dus ik hoop sowieso dat jullie volgende week ook kijken naar weer een gloednieuwe aflevering van Het Laatste Kasteel. En dan zie ik jullie hopelijk bij aflevering 2 van Het Laatste Kasteel. Tot ziens, tot later. Tell me, Mr. Urban, what's to stop me from just placing you in the hole for say 6 months? Nothing. That's the way you want to win.